Majesteit. Wir sunt immigrati, met verlof van mijn moeder. Wir sunt Maharata, met verlof van de welgewaarde onderwijs. Dames en heren. Namens alle leden van de NWS wil ik uw majesteit van harte welkom heten in deze mooie stoel ter gelegenheid van ons 375 jaar bestaan van onze Joodse gemeente Amsterdam.
verschrikkingen van de oorlog. Het Europese Jodendom, zoals dat toen bestond, werd vernietigd. Van september 1942 tot september 1943 zijn de meeste Amsterdamse Joden weggevoerd en niet meer teruggekomen. Van de 80.000 Amsterdamse Joden, 10% van alle Amsterdammers, waren er in 1945 nog maar 15.000 over. Vaak de hulp van Nederlanders, zoals onder andere de ouders van burgemeester Van der Laan, die met gevaar voor hun eigen leven en dat van hun families Joden hebben gered, waarvoor wij het danken en eren, hebben enkele de oorlog overleefd. Zij hebben met onvoorstelbaar optimisme en doorzettingsvermogen onze KELA, onze gemeente, weer opgebouwd. Staat u mij toe dat ik deze gelegenheid gebruik een bijzondere ontmoeting te beschrijven die een indruk geeft met welke gevoelens de rest die weerkeerde vervuld waren. Een man aan het Joods verzet, die velen van ons gekend hebben, wijlen Rabijn Lucas, begaf zich in mei 1945 van zijn onderduikadres in de Koenraadstraat naar de Mozartkade 9, alwaar mijn grootvader, die ook deel uitmaakte van het Joods verzet, woonde. Alsof er niets gebeurd was, kwam hij de sleutel van deze synagoge ophalen en na het openen van een zijdeur die hem toegang gaf tot de damesgalerij, sprong hij van het balkon af en opende de deuren waar u allen zo even door naar binnen bent gekomen. Beiden, Rabijn Lucas en mijn grootvader, waren bezield van één ideaal: het Nederlandse Jodendom naar de Diependal weer op te bouwen, doorgaan met ochtend, middag en avondgebed. Na de oorlog zijn er velen geïmmigreerd. Zij konden hier ten lande niet meer ademen. Als wij de balans opmaken, staan wij, door onze demografie, die een duidelijk gevolg is van de oorlog, voor grote problemen en uitdagingen. Gelukkig zijn er ook lichtpunten. Alhoewel beperkt, zijn alle Joodse voorzieningen aanwezig. 2 Joodse scholen, 2 bakkers, 1 slager, 3 restaurants, een kerk en bad, begraafplaatsen, een mooi bejaardenhuis, een nieuwe psychiatrische zorginstelling en vele goede sociale voorzieningen. Op Sabbat zijn er op 13 plaatsen zoekdiensten en door de week op 7. De infrastructuur is er, alleen de aantallen om alles in stand te houden zijn laag. Misschien te laag. Het reguliere zoekbezoek valt tegen. Velen voelen zich niet meer op hun gemak of hebben andere prioriteiten op Sabbatmorgen. Sociale activiteiten worden matig bezocht en gesteld moet worden dat het verenigings- en religieus gevoel ook bij ons in de afgelopen 20 jaar steeds weer verdwenen is. Onverschilligheid en ontevredenheid voeren vaak de boventoon. Het negativisme over alles wat het establishment organiseert en doet, groeit. De NRS en de Amsterdamse Joden kunnen niet alleen blijven bestaan door het ontvangen van jaarlijkse kerkelijke bijdragen. De leden moeten het zelf ook verdienstelijk maken door zich sociaal en solidair in te zetten naar de medemens en onze KELA. Bij deze solidariteit hoort ook het regelmatig bijwonen van zoekdiensten en sociale activiteiten. Jongeren moeten zich thuis leren voelen in school en beseffen dat de belangrijkste voedingsbodem voor een sterke Joodse identiteit de opvoeding is in het Joodse huis. Zondag, vrijdagavond, zijdeavond, Joods paasfeest en andere Joodse vieringen vervreemden zij zich van onze mooie tradities en zullen het belang niet meer zien van ons Joods erfgoed en zich gaan assimileren.